De deuren van het gemeentehuis in Hellevoetsluis stonden zaterdag 13 juni open voor het publiek vanwege de gemeentedag. Met deze dag wil de gemeente de inwoners op een andere manier kennis laten maken met het bestuur van de verschillende afdelingen en door middel van presentaties een beeld geven van wat er zoal omgaat in de gemeentelijke organisatie. Welke afdelingen deze dag werden belicht, hoort u van de heer Joop van Reden. Vandaag manifesteren een aantal afdelingen van de gemeente Hellevoetsluis zich om aan het publiek te laten zien wat voor diensten ze allemaal zo'n beetje in huis hebben. Ze hebben bijvoorbeeld de afdeling facilitaire zaken. Daar laten ze zien hoe de post binnenkomt, hoe die verwerkt wordt, dat de burgers antwoord krijgen. De afdeling BECTA, die verzorgt de onroerend zaakbelasting. Dan kunnen ze foto's van die huis laten zien op basis waarvan u de rekening betaalt, zeg maar. We hebben een afdeling OPM, dat is projectmanagement. Die laten dingen zien, bijvoorbeeld woningbouw in de Ramershoek, die binnenkort gaat plaatsvinden, daar hebben ze allemaal tekeningen van. We hebben de afdeling tekst, dat is een nieuw gevormde afdeling. Die zorgt voor recreatie en sportgebeuren. En die ook als ze evenementen plaatsvinden, dan laten ze allemaal in een grotere context zien. De brandweer is ook vertegenwoordigd. Die staan buiten om allemaal dingen van hun brandweerauto's te laten zien, hoe dat allemaal in zijn gang gaat. Er is ook nog een afdeling bestuursondersteuning. Die laat zien wat er gaat gebeuren als er bijvoorbeeld een ramp plaatsvindt binnen het Rijnmondgebied. Hoe dat allemaal georganiseerd wordt. En er zijn allemaal leuke festiviteiten. En er is een brassband is er. Er zijn clowns om ballonnen voor kinderen te vouwen. Mensen van allerlei nationaliteiten. Die lopen hier met de hapjes rond om ze ook een beetje te laten zien van qua inburgering. En dat doet voornamelijk weer de afdeling samenlevingszaken. En zo alles bij elkaar manifesteert de gemeente Hellevoetsluis zich naar de burger.